Dag iedereen. Als je vandaag een juridisch geschil hebt, dan ga je naar een advocaat. Vroeger moest je rechtstreeks naar de rechter stappen. En Jezus vertelt over een weduwe die dat deed, maar zonder resultaat. De rechter was een goddeloze man, de vrouw bleef echter aandringen. En tenslotte zei de rechter: ik zal haar geven waarop ze recht heeft. En dan zegt Jezus: als die onrechtvaardige rechter zoiets kan zeggen, zal God zeker recht doen aan zijn kinderen die hem er dag en nacht om smeken. Zal hij hen laten wachten? Nee, hij zal een vlug antwoorden. Maar onze ervaring is anders, want vaak moeten we lang wachten op Gods antwoord. Lucas schrijft trouwens dat Jezus met dit verhaal duidelijk wil maken dat men altijd moet blijven bidden, net zolang tot het antwoord komt. Willen we dat God ons gebed beantwoordt, dan moeten we dus, net als die weduwe, volharden in onze vraag. We mogen de moed niet verliezen. Maar waarom antwoordt God niet meteen? Hij is toch almachtig? Jezus vertelt dit verhaal aan zijn volgelingen. Volgeling wil zeggen dat je in dezelfde richting loopt en dat je de instructies van de reisleider ook volgt. De farizeeën liepen in de tegengestelde richting. En dan kan je niet verwachten dat de reisleider ook je vragen zal beantwoorden. Maar ik veronderstel dat jij in de goede richting loopt en toch niet direct een antwoord krijgt op je vragen. Die vertraging kan meerdere oorzaken hebben en ik zal er vandaag een aantal noemen. De verhoring van gebed, bijvoorbeeld het gebed voor het welzijn van je kinderen, vereist veelal een project. Er moeten dan meerdere etappes doorlopen worden, alvorens het eindresultaat bereikt wordt. Zo zit het leven nu eenmaal in elkaar. Willen we op het werk iets realiseren, dan wordt dat voorgelegd aan de grote baas. Is hij akkoord, dan wordt een stappenplan opgesteld met toewijzing van middelen en dan volgt de uitvoering. Misschien zijn er incidenten. Een vakman die niet komt opdagen. Plan A wordt dan vervangen door plan B. Maar omdat er tal van hindernissen kunnen zijn en omdat al die mensen ook andere dingen moeten doen, moet je alles blijven opvolgen. Veel projecten sterven een stille dood omdat de initiatiefnemer niet meer in zijn zaak gelooft. Wanneer God een gebed verhoort, is dat antwoord vaak het resultaat van een project. Eerst oordeelt God op een ondeelbaar ogenblik of het gebed ontvankelijk is. Dit vraagt geen tijd, want hij is over alles geïnformeerd. Dan stelt hij een plan op en zorgt hij voor de taakverdeling, de keuze van de medewerkers, de timing. Soms is een stappenplan overbodig en antwoordt hij direct door middel van een wonder. Maar meestal komt Gods antwoord doorheen het gewone leven. Want God heeft mensen talenten gegeven en hij vindt dat ze elkaar moeten helpen. Door dat te doen kunnen al heel veel gebeden beantwoord worden. Maar God werkt achter de schermen mee om mensen met hun talenten in te zetten. Hij kan in antwoord op ons gebed een project opstarten en het gewone leven bijsturen, zodat vraag en aanbod elkaar vinden. Wat dan gebeurt, kan een gelukkig toeval lijken. Maar dat is vaak Gods manier om discreet tussen beiden te komen. Zoals ook een zekere Theophil, what's in a name, in 1845 al dacht. God regelt ontmoetingen die nodig zijn. Of hij zorgt ervoor dat we het juiste boek te lezen krijgen, of een passage in de Bijbel die het antwoord geeft op onze vraag. Of hij spreekt iemand aan die de nood zou kunnen lenigen. Hij doet dat op subtiele wijze, bijvoorbeeld door het geweten aan te spreken. Maar is die persoon niet geneigd om mee te werken, dan kiest God een andere weg. Die uitleg klinkt heel menselijk, alsof een alwetend God niet op voorhand weet op wie hij wel of niet kan rekenen. Maar toch lijkt God vaak op die manier te werken, via het door hem bijgestuurde gewone leven. Hij geeft mensen zo de kans om mee te werken aan de verhoring van andermans gebed. God werkt dus vaak via mensen en dat vraagt tijd.
Ik heb al gezegd dat veel projecten een stille dood sterven, omdat de initiatiefnemer er niet meer in gelooft. De weduwe bleef geloven in haar zaak en Jezus wil dat we haar voorbeeld volgen. God werkt dus via een stappenplan. Maar vaak gaat een van die stappen over diegene die het gebed heeft uitgesproken. Wanneer die te veel bezig is met zichzelf, wordt bijscholing de eerste zorg. Het antwoord op het gebed schuift dan naar de achtergrond, want het probleem ligt elders. Misschien veroorzaakt dat frustratie en het duurt wel even alvorens we inzien dat we in ons gebed misschien de foute vragen stellen. Gebed kan zo leiden tot verandering in onszelf. Dat is trouwens Gods voornaamste doel, dat we meer op Jezus lijken. Dat brengt ons bij die andere uitspraak van Jezus. En daarmee wil ik afsluiten. Vraag God meer arbeiders te sturen om de oogst binnen te halen. Want de oogst is groot, maar er zijn te weinig arbeiders. God heeft een tekort aan mankracht. Een tekort aan mensen die door hem ingezet kunnen worden om de grote nood te lenigen. In plaats van mij te fixeren op de vraag waar Gods antwoord blijft, kan ik misschien bidden: maak mij gevoeliger en attenter, zodat ik noden rondom mij herken en mijn talenten gebruik om een antwoord te zijn op het gebed van anderen en op maatschappelijke noden.